alles wat ik heb. Die verdwenen op school, in het Chinees. En de rust. En de naam van de vader van Hayat. De school waar dus de ouders wonen van Haiyan. En de vader heet trouwens Chang Chishan. Daar gaan we nu naar op zoek. Ik durf bijna niet naar binnen te gaan. Ja. Ja. Chang Chishan. Op het terrein van het schoolgebouw waar de ouders van Haiyan zouden moeten wonen, loopt een vrouw rond die hen kent. Ze zegt te weten waar hun appartement is. Oké. De mannen van Hayan. Dit zijn ze, de ouders van Hayan. En ik hoop dat de klompen straks passen. Dit is great, Hanzila. I met Hayan in Amsterdam. Hayan. Hayan. Ja, Hayan. Ah, Longchida. Ah, Longchida. De ouders zijn erg gastvrij. Ze maken meteen een echte Chinese maaltijd klaar. Na de maaltijd komt de zus van Hayan. Gelukkig spreekt ze Engels. Ze is erg benieuwd naar de boodschap van Hayan. Ze heeft haar al 3 jaar niet meer gezien. De familie krijgt natuurlijk ook de kans iets terug te zeggen. De zus van Hayan wil heel graag de school laten zien waar ze les geeft. Onderweg wordt er ook even gestopt bij een belastingkantoor waar de beste vriendin van Hayan werkt. Ook zij laat een boodschap achter. Hey, Hayan. Hey, ha. De school is zeer vereerd met het in hun ogen hoge bezoek. Zelden komt hier een westerling. De leraar Engels staat erop dat zijn belangrijke gast de hele dag blijft, zodat zijn leerlingen hun Engels kunnen oefenen met een buitenlander in plaats van met elkaar. Most of people speak Chinese, yeah. Okay. They seldom can speak to foreigners, just like you, yeah. You are a good guest, a good friend, yeah. China is een indrukwekkend land. Chinezen zijn vriendelijk, gastvrij en hebben een open blik. De familie zwaait vaarwel. De terugreis naar Haiyan kan beginnen.